boer stapt uit zijn bedstee en dan loopt er de zakken om. Hij is nog een beetje sliepdronken. En het eerste wat zo'n boer dan doen moet, hij moet licht maken. Nou, hij heeft elektrisch, maar voor hen moest dat met petrolie. En dan hier een lampen, een soort stormlampen. Maar Lucifers kon in de kous aansteken en hier licht. En dan gaan we naar het boeties. Dat is in kei. Alle dagen weer. De melkboot had de bussen naar de fabriek gebracht en dan kwam het waaien en dan soepen we om. En dan moest de faam de bussen schoonmaken en dat gebeurde voor hen in de graft. Dat we net zo zuiver water, maar men hier het oors, waterleiding weer net. Vaak waar de bus naspeelt, maar wat water en erin soda, zodat er toch nog wat ontsmet was. Want melk is heel gevoelig voor bacteriën en het is samen verkeerd. Als het te lang in hege temperatuur zit, dan is melk samen zoer. De bussen waren dan ik vertennen, zodat er het hygiënische weer om het erin te bewaren. Melk moest ik zo hygiënisch mogelijk baren. Men hier dan een spantouw om de eerste poorten van de kool vast te zetten, zodat hij net slaan kon. Want zodra zijn poort optillen, dan vliegt de stof of strand omheen. En dat moest absoluut niet in de melk komen. Het wordt nog even extra bargd, zodat die kool nog meer knevelen wordt. Een roege doek wordt het jaar wat schoonmaken, zodat de meeste ongerechtigheden net tijdens het melken in de melk vallen. Want ieder stofje is hier al bacterie. Zet nou namelijk maar water om de oren een beetje weer te maken en weer uit te drogen. De eerste speet moet voort, want in de eerste speet maken zit een ploegje bacteriën in. Hoe minder bacteriën er in de melk komen, hoe zuiverder dat wordt. Als een melker bezig weer, dan wordt er beoordeeld hoeveel skom had hij in de amer hier. Iemand die een skom in de amer krijgt, dat nemen ze een putsker, die koert er niks van. Hele sterke mensen lukte dat soms ook net, want die schoorden vierstevallen aan die oren. En dan hield het beest net nog doen en dan liet het minder zitten. Je moest de melk masseren de waai uit het jaar hebben. Dat vond ik ook het lekkerst. En dan weer de druk op de oren ik het meest. En dan kreeg je schom. De laatste drip moest er vooral uit, want de laatste drap weer de boterknap samen vroeger. Daar zit het meeste vet in. En dan kon men heel wat dan zit het te fiemelen om die laatste drip. Deze vrouw brengt hier een hamer voor melk, 2 hamers voor melk aan een joek. En dat doet ze te jaren in de Thames. In de Thames zit een P7 en tussen die 7 zit een soort wat die het alle ongerechtigheden uit de melk filteren moest. Maar dat lukte nooit helemaal, maar je dient je best om het meeste eruit te halen. Dit is al een moderne manier van bushemeling. Dit is waterleiding en dan wordt dat water onder druk gezet en dan spuit het naar boven. Dat is al een mooie manier. Je is een boetermaatje. De vrouw controleert hoe vier dat het is en dan doet ze met de vinger. Op iedere melkbus zit een deksel en elke bus heeft zijn eigen deksel. Want een bus is al vaak zoveel op dondershand dat die deksels die moesten bij die bus wezen, want anders kregen ze er vaak net op. Lukt het net, dan ging het met geweld waar het erop slaat en dan moesten ze op een fabriek maar zien hoe het draag kwam. En dat was vaak maar de onderkant van een dekselding, dat is een onklappie en dan kwam er weer omheen.
Dit is een melkboot, dit is in het watergebied. Dat we winter daar een hele tour van die mensen, want dat zolang het je net doet is, dan moest het toch naar die fabriek. En hoe ze dat soms altijd heen, dat is voor mij altijd een vraag. Als het is weer, dan kon je maar de slieden. Dit ben net zo'n gegrutte bus, dan weet net zo zwier, maar oors. Uit die boog, uit die prem, op die kade, dat weer zwier werkt. Een bus, een grote bus, zit 40 kilo in en die bus weegt 10 kilo. Dus het weer 50 kilo moesten je op die wijn gooien en dat weer een slag. Je moest even de bus een beetje naar achteren loeken en op het moment dat de malken naar voren klotste, dan moest er omheen, dan werd het vet heel los. Want anders moest je in die hele bus erop gooien, maar totdat het klotsen van die malken joeg het kracht om omheen te gaan. Misschien vroeger alle tijd, dat moest ik in zulke dingen. De bussen waren leeg en dan kwam er op een kap, op een rek dat er nog uit de reppen kon. En dan waren er weer afvierd. En in later tijden waren er op dat rek, waar er speelt, maar hiet water en dan kreeg je geen bus. Dit waren melkmeesters uit elke partij waar een meester nam om het vet te bepalen van de melken. Want de melken waren uitbetalen naar de gram vet die erin zit, dus een percentage vet. Later kwam er eiwit bij. Het laboratorium werd vetgehalte bepaald. Dat wie correct werd. Deze melken waren maken op een bepaalde manier en dan kon je zien hoe de kwaliteit weer. Want als melken verwarmen wordt, dan gaat de bacterie werken snel. En hoe meer bacteriën erin zitten, hoe eerder het verkeerd was. Als je de jongens is verkeerd die man. Melken waar ik roekt, want mijn koeien roeken aan de melken. Ook het kuil uit de boer broekt, ja, die hele zoere kuil, die begon de melken te stinken naar die kuil. Melken neemt alle geuren aan. Als je aan het melken bent en we krijgen een stektarre, dan roekt de melk naar tarre. De boetertjane gaat geriepen en de boetermaker, maar zijn baas, ik denk dat de directeur het is, die zorgt even in het tjane hoe de kwaliteit is. Ze proeven, ze roken, ze snuiven, want boeter kwam heel correct. En vooral in die tijd, wie men heel zinnig in boeter proeven. Het wie ik vol lekkerder boeter af en nog. En er zit wat zout door de jemen. En dan krijg je lekkerder boeter. Dat is er niet meer. De soepenweek, de helft lekkerder als nou. Daar wordt de boeter eruit schept, komt in het warm. En dan is een arbeider die drukt het er zo stijf in dat het exacte gewicht in dat pak komt. Dit is een kwolmachine. Dan gaat de melk door die ribbels en aan de bovenkant erin koud water. De melk gaat er bovenin en dan komt er onder weer uit en dan is het afkwollen. Dit is een modernere manier om melk te kwollen. Hier zien we de cheesebak. Er zijn roterende messen die gaan door de wrongel. Cheesemaatje, dat was een proces, dan waren de bakken, de cheesebakken voor melk getten en dan moest er stremsel bij. Stremsel was maken uit de lepmagen van keel. En men hier eerst een magen van keel die nog net melk dronken hier. Men neemde dat ik een nochteren keel, want als een keel in je melk dronken hier, dan weer er al wat lep uit die maag gegaan in die melk bij dat keel. En dan hier net het grootste rendement.
Want die magen uit die kellen waren verzamelen bij elkaar en die gingen in een Ljouwen te een stremstelfabriek. En dat stremstel was gebruikt om de cheese te maken. In pakhuizen die bij een bepaald vochtgehalte moesten die pakhuizen om die cheese goed te bewaren. En die moesten om een zoveel dagen al hier omgekeerd worden. Anders riep het net goed. Nou doen ze er plastic omheen. Dit is de melkboer. En die tappen de melk uit bij de klanten. Ze kwamen maar ammekes en pan. En hij tappen daar in liter de melk uit en dat was dan in die pan gegooid. Hij hiek soep een graten brei. Later kwamen de flessen. Want ze zijn dan later de breikarren kant rond. Hier is hier een ploeien met een wentelploeg. Goed ploeien moest het fundament lezen voor een goede opbrengst. Als er net goed ploegen was, dan werd gegarandeerd dat ging je opbrengst omleeg. Er rennen 2 span hinders voor, de voorste span en achterste span. En de voorste 2 was stuurd door het jonkie en dat was de pleedrijver. De pleedrijver die hier een mooie dag als er een goede ploeger hier, maar ook God als de ploeger het vak net beheerste. En dan ging wat mis, dan kreeg altijd die pleedrijver de schuld. Je hebt daar een laaien, dat heeft die ploeger om de hals, dat is de bekzetter. Het achterste span kan hij daar een beetje mee ingereden worden. Dit is een van de eerste trekkerploegen. Dat ging al vroeger als voor de ene keer was zien. Maar die ploegen winnen vaak net maken voor is groen. Dat winnen importeerde ploegen vaak uit Amerika. En dan paste dat net. Want de ploegen moest vlak lezen. Dat kun je eerst zien. Deze man eidet het land. Dat ze straks hier appels in moeten. En hoe vlakker dat het land leidt, hoe beter dat het ijsje wordt. Keulen trekken weer een vak apart. Dit zijn mooie setters met prachtige spruiten. En hier worden die appels inlijnd. Dat wie heel precies werkt, alle appels moesten op een gelijke afstand. En de spruit moest omheen. Want dan kwam hij jadderboppen. Dan komt diezelfde machine ervoor, die krijgt de geulenlutsen het. Dan wordt die ploegjes verzet. En dan wordt die geultjes dicht diend, zodat die appel groeien kan. Je bent zo'n die appels zetten. En ze broeken zetters, grote zetters, die terug midden snijden ben. Want dan hier van één zetter ging je 2, dus je hoefde minder zetters. Maar dat snijden kwam heel krekt. Je moest zo'n grote appelsap terug snijden, dat aan beide kanten liekevolle spruiten zitten. En alle keren moest het mesje even terug een vlam om besmetting van virus te voorkomen. Deze mensen lezen die appel in bakjes, het is een soort baggermachine in het lieds. En die bakjes moet alle keer in die appel in. En dan valt hij op de grond en dan wordt direct de modder omheen diend. Dat weer ideaal. Van hen waren de regen rollen. Wat het droeg was, wie dat wel gunstig. Maar het kon ik wel eens verkeerd uitpakken. Want je drukte die groen wol stevig aan. En als het dan heel wie het waar was, dan wie dat net bevattelijk van die rappel liggen. Je bent op je rappel liggen. In de zetters, want die rappels zijn nog groen. Hier is een hele ploeg, hier rappelziekjes uit dit. Je wat chaotisch. Maar ja, wat
had het precies voorsteld dat het is geen band, dat het is een ploeg arbeiders maar helpen. En dan helpen ze elkaar om een zeggen vol te doen, maar dit wat goud is. De meeste rappelziekers hier op de Knibbels hospitaal in. Dat hier de vrouw erop nooit, dat we een roze stof. En dat het gewoon wie het weer kreeg je weer de Knibbels. Want als je dagen in de witte groenlijn, dan waren je Knibbels zacht van het wetter. Zwier werk, machtig zwier werk en dit net handig weer. Die de zak al verkeerd beetpakt en net op het juiste moment de knibbelbroek die hiet zwier. Want boerenwerk weer van mensen niet handig weer. Zinnetjes zo licht als mensen die dat net beheersen. De rappelzieke wie mooi werk, maar dan moest het mooi waar zijn. Dat wie het weer en wie je steekt terecht. En dan wordt het verschrikkelijk. En daar is al een modernere manier. Dat is een ingerijde rooier die ze net in zakken doet, maar hij laat ze op riegeltjes zodat de man die ze opziet wel de groen net meer hoeft te verwerken. Die rappels kwamen om een bult en er kwam een hele dikke laag raai doorheen en dan droegen ze heel vlug. Dat was voor het bewaarproces ideaal. Die moest net te vol op een hoop, dat hij nou, ze brengen het in een schor en dan blazen de lucht erop, want die rappel moet wel. Dat wierte spul, dat moet wel droeien, als verrottert het absoluut. En dat is zo'n bult op maatje, daar mochten ik geen slagen in. Dan kreeg je watergaten, dat wie ik nadelig. Die had er een 60 een broek aan. Dat hier een hele soort, dat zou je haast niet meer. En deze zeggen we op 100 pond wogen en die man die zit wat te vol in, die haalt er een peer uit. En dan kan die zak dicht naaid worden. En zo, dit is de man van een keuringsdienst, de nak ging je dan, die moest die zak dicht naaien met een speciale touw. En als er dan klaar is, dan komt er nog een kaart aan. En er staat op van welke boer die je rappels bent. En dan komt er nog een leertje aan. En het beroep van die man dat wie een zaknaaier. Dus het hinder zit in de priem en ik de meermachine. Dit is een boer die heeft zijn land uit water. En dat is met Friesland waren het soort dingen. Dat al het vervoer ging uit water. Het ark en het vee. Maar om zo'n hinder dat te leren, ik dacht dat is een hele toer, want die moeten weer uit. En hij weet precies hoe het moet. Die veengroen die was zo zacht. Daar zag het hij niet in de groen worden.
als hij erin wijszakt, dan vernietigt hij gas. Ze trekkers konden je vroeger ik net. Die zakken voort. Het is een dik houten planken. En die is wat uitkappen dat de hoef in past van het hinder. En maar die riem zet ze die poort erin vast. Dit is een hele uitvinding geweest om een beweging voorwaarts die het zageert en dan dat mes zijn beweging brengt. En dat moet die chillen doen. Het hinder lukt het, maar die chillen moet het raderwerk in beweging brengen. En die uitvinding, dat is iets fantastisch geweest. Hier zien we al een wat modernere meermachine. Die wordt net meer onderdrukt door het chillen. Het hinder lukt hem wel, maar dan liet het motortje zorgen ervoor dat het mes zijn werk doet. Naast die man, daar zit dat mes, dat nemen ze met een meerbalk en er zitten al vingers om. En daar gaat dat, die vingers zijn ervoor om dat meermes stabiel te houden. Een trekker kon vroeger naar achteruit rijden, want op de rubberen schelen zit van die ribbels en die willen zo op maken dat er vooruit de kracht in, maar achteruit net. Dit wil een hele vooruitgang. De trekker wordt net wurg, die hinder twee hinders voor. Nou, en dat warm waar weer, die beesten die zwetten echt, mijn god, wat in die dreef. En ze moesten terug, je moest, meen weet dat, je moest naar het eind, dat mocht net, dat moest onrennen, want anders gingen we te zwieren. Daar die bulten hier en die moet erop lutsen. En dit brengen ze naar die boord, want dit is een boord die moet het heer via de boord thuis brengen. Dus dan brengen ze eerst op wal. Reek nemen ze. Dus nu steekt hij het op dat schip. Maar de vraag kan je horen, moet het oploeien. Dat nemen ze loeien. Dat moet er zo op dat het er net weer aanreikt. En we hier net iets zien de vraag, want dan wil je niks meer. Die man gaat Bob op het heer zetten dat ze een huis varen. Ze hebben een boom bij hem. Dan kunnen hem nou wat sturen. Want zit deze man achter. Die had het roer, maar die scheurt niks. En daarom zit die man wat Bob op. Die zit wel berichten trouwen aan hoe hij dat roer dwaan moet. Dit weet begin van een mechanisatie in Kuil. Hier hebben ze gas dat Kuil weer moet, wordt maar een transportbaan die dat dan op de wijn brengt. En daar pakken de mensen het op en dan die lezen te plakken. Nu is het op de wijn, ze staan op de wijn en er staan twee man die het met een varken te plakken is. Nu doen ze er een laag
touw, aan beide kanten een balken. En dan kan het mechanisch eruit lutsen worden. Dat kun je in delen die wijn leggen. Als je dan bij de boerderij bent, dan kan je maar een takel in één keer eruit halen. Dan hoef je het net licht te steken. Dit is in Heerberg. Dat we kan vooruitgang, want voor hen moest dat van de wijn afstutsen en een boppen. Dat het boppen weer vreselijk om dat te krijgen. Want het moet heel keurig te plak zetten. Je moet zo vol mogelijk erin je moet zo vol mogelijk kwijt kennen de boppen. En hoe beter je dat te plak zetten, hoe meer je kwijt kennen. En het moet er net weer uitdraaien op een of andere manier. En dat is heel zwaar voor het werk. En dan denk ik, als de Jacobsleider neemt, want Jacob, de aartsvader, die had een keer gedroomd nog van leider naar de hemel. En dat vind ik, en dit is, die leider die daar nog niet. Als ik zei dat de bewijs zetten was, zo'n loeger, maar die moest het zaten plakken, want hier is altijd glad, dat het er net aanroert, want dan ging je, nou, dat moest niet weg. Dit is droeg gas, dacht ik. Nou, een gasdrogerij, want dit is heel kwart spul. Dit staat in de fabriek in en dan wordt het maar hitte, wordt het vocht eruit halen en dan ga je droeg gas roeren. Zo gaat dat droog gas, drukt hij erin en dan gaat het met kracht er een baal van maken. Dat krijgen ze in strieënpers. Ze hebben een cilinder in zetten die de balken drukt. Dit is een prachtig ouderwets graaideveld, maar een boer die dat nog heeft zo, die wie wist dat de kei van dit hier net een soort maken, joh, want die teksels, die bloeien in de teksel, daar zit geen energie in. Dat weer meer vocht dan en kleur dan energie. Prachtig gezicht. Easterblom, Pinksterblom, boterblom, ja, van alles. Het kuilen, dat is een proces. Het is simpel begonnen bij een boer die koest een heer net kleer krijgen. Uit de lende het er toen bultreden en bestappen. En dan bleek het de winter toen het broeken wordt, dat product, dat het behoorlijk te eten weer door de kei. Als dat heer maken hier alles waaien, want er werd verraten en hier niks aan. En toen is het kuilen op gang gekomen. En dat is steeds in ontwikkeling geweest. Eerst was het kuilen direct naar het mengenbalken hellen. Later moest een paar dagen voordroegen. En nu, er wordt amper met heer maken, alles is kuil. Want als je kuilen zit wordt, je mengen en je kan horen daar is kuilen. En je hebt het optimale product. Je bent het jet zicht zien. Het wil eigenlijk net zicht zien, maar het wie schraben. Want jetten moest je net de voeling slaan, want de vlees is eruit. Je moest een hele lietse schefjes hebben. Dan kon ze maar na 2 dagen kon ze op een ruiter. Want jetten moesten heel goed droegen, want dan was weer de kwaliteit samen voortaan. Want jetten weer voor eten en er mocht niks om bekeren. Die man maakt het zijn zicht scherp, maar de strikkel. Want zicht zien, dat we net alleen een scherpe zichten, maar echt de manier om de zichten te broeken. De windmensen, die kon maar een simpele handeling die zicht omheen wippen en dan voelde deel en dan vliegen perfect terug het graan of de jetten. En dan ging ik alweer omheen. Maar de windwoordjes sloegen hun dier die net die kunst beheersen om die zichten goed te sturen. Die in een minder dag had, zo'n zicht.
steen ze voor het graan en dat ging oors als mij jetten. Je sloeg een eindje in en met jekje lutje het bij en dan ging je scheef. Je bent vooral aan het binnen, want dat wie vooral is werk. Wie een handigheid, even een stukje, een paar halen eromheen lezen en dan daar een baan van maatje en vast te zetten, mijn knegel. Dit is een kwalitietestje. Het wordt op een kleed gegooid en mooi derlijnd. En dan worden de touwtjes die er omheen zitten, want dit is trouwens zelfbender, meend en boen. En dan moet die touwtjes los, want dan test het beter. Men test het hier met een oude langralen. En dat kon alleen maar kwalitiet, want kwalitiet zit heel los in de huul. Maar graag zou dat net lukken. Prachtig. Ralen die ralen droom, maar het is wel wat omstandig werk. Je bent ontzeiling. Het chef en alles wat je ziet is, bloot bopperen safe en het ziet gaat er terug. Kwalitiet vroeger had dat zichten waar dat moest maas, had het wat vochtig weer, had het medisch te droog weer dan sloeg het ziet eruit, het moest dauwig wezen. Je gaat het in combine, hij meent het zelf net, want dat is gewaste teer voor, de man heeft minder baan, want die zitten daar vast aan rotor. En als die grip op je krijgt, dan is het net best. Die chauffeur op die combine heeft een hele verantwoordelijke taak. Hier ben je een combine. Dit was de eerste combine, dan gaan we direct het graan in een zak. En die zak die kwam dan in een goten. En had hij dan vol weer een lutser om een touwtje en dan voelen die zakken op longen. Maar als de grote zakken gingen, die deurde op die combine, die had die zakken aan een kop te vol. En als die zakken wordt vol weer, dan zit er 150 pond in. En die moest hij dan van de grond weer op een wijn zetten. Beestenwerk. Dit is een meend. Dit is de echte maaidaster. Die kwam later. Die meend het en die tusk het. Dat is een maaidaster. Combine. Dat weer een hele fruitgang. Dan hoor je eerst net maar de zichten. Als je dat apparaat voor meent het. En die haspel trilt het naar achteren. Mensen die erop zitten, zitten een hele dag in stof. Die komt weer onherkenbaar op. Die machines zijn er nou ook, maar er zit zo al in een beschermde cabine. In de 30er jaren ben je kassen komen. Want men zegt, vroeger was het op de volle grond teelt, maar toen de kassen kwamen, toen kon je het 10 keer zo volle bereiken, want je was altijd onder dak, je kon de temperatuur regelen. Het was vroeger nog net verwarmd, maar dan, door het glas, waren die kassen lekker warm en dan de eerste product dat we vaak spinazie. En daarna kwam de tomaat. En de tomaat kun je alleen nog kweken, telen, in kassen. En later kwam de verwarming in de kassen, maar van alles. En nu kun je het hele jaar een product winnen uit kassen. Een kas is beschermd. Als je een klimaatverschil, als het hard waait, als je dit boeten hier, die planten, en het waaide, dan hier niks meer. Maar die kas, die beschermde die plant, en dat het van glas weer, kon die temperatuur die ging gigantisch omheen. Want het in de zomer weer gleuien, het is een kas. Er zijn heel veel mensen die konden net in die het last van de longen hier of van het hart, die moest net in de kas komen, want die konden net leven. Op de Friese klaaigroen groeide, net alle klaaigroen, maar er waren bepaalde groen, daar groeide zo'n fijne, lekkere tomaat. En die waardeerde men in Engeland optimaal. En dan weet ik nou de kwaliteit van een kweker, van een teler, die gingen weer volle handiger daarin als de oren. Want dat kon je beïnvloeden in zo'n kas. Je ging volle meer
invloed op het product dan boeten. Dan ben je afhankelijk van waar en wie. Tomaten die groeien alleen goed als ze een soort wetter hebben. Want in de kasten ruimt het net en er wordt een soort wetter verdampt door die planten. En als er net genoeg wetter bij die plant komt, dan verdroegt het er en dan gaat je oogst verlenten. Je moet zorgen dat er vocht bij die wortels komt. Deze man gaat maar een soort plumeau door die tomaten. En dan scoddert ze wat, dan valt het stoomoor valt op de stampen dat ze beter bevrucht worden. Want in de natuur zijn bijen en vlinders die dat doen, maar die hebben net in een kas. En die kassen hier van allerhande ziekten. Want het is altijd warm en vochtig. En er zijn schimmelziekten, zoals meeldauw. Die hebben kans en als je er niks aan dient, dan ging de oogst verlenen. Hij spuit het en een staalvoer dat die schimmel deerder wordt. Die ene man graafde witlof uit, want witlof was vroeger lutsen in de groen. Er kwam een soort groen en strio heen. En die man loekt de pen eruit, snijdt de witlof eraf. De boetenkant is altijd smarig en die schielen moeten dragen, anders kun je het net in de consumptie brengen. En dat is heel secuur werk om een mooie partij te krijgen. Een partij witlof moet blinken. Dan verkeert het beter. Maar er zit een soort oren in witlof. Nu wordt het lutsen op wetter en hij geen smarige planten meer. Je kan ze die steen in bakken en
best samen kleren, maar vroeger weer een soort werk. Deze man heeft een pakij op, die moet naar de merk. Zijn wandtouw aan de kop. En dat wie een kool wind aan het touw te rennen, dat kun je zien. Dat ze best een maak als lam. Zo werd ik vroeger vaak net zachtzinnig, want als een beest net woe en nou, dan moest er erin ramd worden bij Gos. Dat ging gelukkig nog net mee. Ze maken het hier rond touw zien worden. Dan ben je strafbaar. De veemerk in Ljouwert is altijd op vreed. We beginnen op oude veemerken. En vreeds weer het drokte van belang. Want honderden veewijn kwam van links en rechts naar Ljouwert, want het was een grote merk. De eerste veehouders waren toen het jongs al bij de pleats, om daar maar op tijd te wijzen. Dit waren drokke merken, vooral in de jesten. Honderden beesten. Voorheen werden van alles verhandeld. Kei, geiten, zien we dat krijgt. Maar ik hen en kanien, je kon daar alles kwijt. Een man moest die bek van die koe jeppen, dat neemde met de bekkenbrekker en dan zei de veeërs die koe in de bek en dan wist er dat hij zoen wie of net. Als de veeërs dacht, die is net zoen, dan mocht er net op een merk. En die veetransporteur die wist precies van waar de koe wie. En die bracht hij naar het plak waar de veekopers, elke veekoper heeft zijn eigen ronde op die merk. En daar bracht die veerieder die koe heen. En daar verkocht de veekoopman hem daar. De meesten gingen naar de slachter, het wie hun laatste reis, ja. En wie het meest bierde woe, die gingen maar voort. Weer aardelijk. Nog een kjel, meest bol. De bollen leven vaak maar een paar dagen, soms net een dag. Want als je een bolle slacht zonder dat er drinken had, je daarom weet ik een een bolle, dan weer de lep maken. Het meeste werk, want daar zit het meeste lep nog in. Bollen we nodig voor je mest, maar dat wie vroeger net zo. Die waren drie slachten. Je bent op een schepenmerk. Schepenmerk in Ljouwert is een grote merk. Want schip, vooral ram, van een dikjährlich raad, dat was een grote export van Frankrijk. In Nederland eten wij een schipvlees, maar in Frankrijk, daar weer doorzet. En een Friese schip, de Texelse schip, die is ook ideaal vlees voor de Fransman.
is de Hinstermerkweek, een bijzonder iets. De hinders moesten dan eerst voordraven en dan kon degene die dat hinderkepen wil zien, had er gebreken hier ja of nee. Want hinsterhandel weer een wonderlijke handel. Je moest een hinder hebben die het mak wie, hij moest net slaan, maar de poorten. En hij moest vertrouwd wezen op het dik. En een boer moest een hinder hebben dat er op vertrouwen kon. Want iedereen moest met zijn hinder de dik uit en hem omging kennen. En dat zie je vaak net op een merk. Dat merk je pas als het hinder thuis weer wat verkeerd rond. Op een merk waren alle kei ik nog molken. Toch vrouwen die dat oornamen en die kregen de safvolle voor en die molken. Die gingen naar een fabriek. Dit is een grauwe bolle, die wordt taxeerd door slachters. Die wil weten hoeveel kilo vlees dat er op zijn bollen zit, want dat is een handel. Dit weer de handel met Hansje Bakken. De beheerder en de vreger die praten op zijn wijze de prijs af. Taxeer je die bollen te heeg, dan verlies je. Een slachter zeer een beest pas ter leving komt als er hem slachten hier. Want zodra de slachter weer zeer hij hoeveel vet dat erin zit en hoe het vlees weer. En dat kun je van boeten vaak net zien. Je moet maar betasten en het eer. En de ervaring moest zijn beesten inschatten. Hoe zwier dat er weer en de kwaliteit. De handel gaat door, maar de man komt weer om, er zit nog beweging in. De handel is sluiten en het wordt een beklonken maar slot. Dat is al je voort. En het wordt direct uitbetalen hoe wij moeten liekman wezen. Dit is expatvee. Kees en die we even beter behandelen. Die hebben een dekoor en die gaan in veewijn naar Boetelongen. Je bent op een veekeuring. Het Fristaanboek hier altijd alle vlaggen om het veld heen van land met ze contacten mee heen. En maar er zijn in heel soort dwarpenkeuringen, voorkeuringen en al dat. Dat zijn prachtige dagen. In bollenkeuringen en keuringen van kelm. Helpen ze in 3 dagen, want ze winnen maar hier een petit al. En die moest de koog heel mooi schoonmaken worden en goed eten, want hij moest in topvorm wezen. En je ziet de jongen die was leven, die is zien nog.